Welkom terug bij deel 2 van onze miniserie over dementie, mogelijkheden bij een veranderende werkelijkheid. 2 weken geleden maakten jullie al kennis met Yolanda, Jenny, Piet, Paula, Frank, Kees en Corrie. Ze vertelden ons meer over de jaren voor de diagnose, hoe zij de eerste tekenen opmerkten, wat er allemaal veranderde in het gedrag en dat ze uiteindelijk met dit alles naar de huisarts gestapt zijn. Vandaag gaan we dieper in op de diagnose en de test. Waar moet je zijn om een diagnose van dementie te krijgen? Welke professionals zijn er allemaal betrokken bij de diagnose? Wat houdt zo'n test in? En hoe moeten wij de persoon zelf overtuigen dat het goed is dat we een diagnose gaan stellen? Al deze vragen proberen we in deze aflevering zo goed mogelijk te beantwoorden. Natuurlijk laten we de hoofdpersonen aan het woord over hun verdere zoektocht en hun beleving daarvan. En we praten ook met Phil Hagoort, triagiste en doktersassistente, maar over haar later meer. Wanneer ik dat met de huisarts erbij ga bespreken, weet ik niet zo heel precies, Chris. Dat is vrij vroeg gebeurd. In de eerste twee jaren ongeveer, gok ik. En die huisarts die was daar heel constructief in bezig. Hè, daar moeten we dan maar eens gaan onderzoeken. En dat is toen ook gebeurd. Dus ze is in het Katerien bij een geriater geweest. In datzelfde Katerien bij een psychiater, bij een psycholoog. Die allemaal testjes deden. Op een gegeven moment is de diagnose vasculaire dementie gesteld. En het heeft jaren geduurd voordat daar iets aan gebeurde. En in die jaren gebeurde het nogal eens dat Jeanette zeker als ze een borreltje te veel op had, of als het heel koud was buiten, dat ze gewoon omviel. En ikzelf en een enkele keer waren er vrienden bij, hebben altijd gedacht dat dat kwam door een glaasje wijn te veel. Achteraf gezien zijn dat TIA's geweest, dus kleine herseninfarctjes. Jaren nadat die diagnose was gesteld, kwamen wij voor een kleinigheid bij de huisarts. En die huisarts zegt, wetend dat die diagnose was gesteld, van ik zal ook eens even de bloeddruk opmeten. Dat heeft hij gedaan en die was, ik weet niet meer wat, maar die was een beetje te hoog. Het letterlijke commentaar van de huisarts was: normaal zou ik hier niks aan doen, maar nu gaan we dit behandelen. En ze heeft heel simpele cardiomedicijnen gekregen, hè, dus die iedere hartpatiënt krijgt om de bloeddruk een beetje onder controle te houden. Die TIA's zijn nooit meer voorgekomen. En waar ik dus woest van word, is dat al die hele duur betaalde heren in het ziekenhuis, want we hebben daar met een prof zitten praten, niet op het idee komen om eventjes de bloeddruk op te meten. Dat kan kwaad van worden. Toen mijn vader ging testen, nou eigenlijk vond ik het heel fijn, want ik wilde nou wel eens duidelijk weten wat er nou met hem aan de hand was. Nu was het zo, zijn gedrag veranderde zo, dat je dacht van wat moet ik hiermee? De eerste stap richting een diagnose is een bezoek aan de huisarts. Het komt voor dat de huisarts in eerste instantie niet direct iets met de signalen doet. Dit hoorden we in meerdere verhalen. Misschien wil hij het nog even aankijken en jullie over een tijdje terugzien. Twijfel je en blijf je met een onbevredigd gevoel zitten, geef dan zeker niet op. Maak een dagboekje, bespreek je zorgen met de familie, de thuiszorgmedewerker, de wijkverpleegkundige of de Alzheimer-telefoon en vraag advies. In dit stukje maken we kennis met Phil Hagoort. Ze is triagiste en doktersassistente. Maar wat doet ze bij de huisarts? Een triagist is het eerste aanspreekpunt voor patiënten met een hulpvraag. Hij of zij bepaalt eigenlijk met hoeveel spoed de dokter de patiënt moet onderzoeken en hoe dit moet gebeuren. Bijvoorbeeld door een bezoek van de huisarts of dat de patiënt meteen met de ambulance naar het ziekenhuis moet.
Ik ben Phil Haaghoort, kom uit Eersel. Ik ben doktersassistente bij huisarts Dr. Zwagers. En onder andere doe ik de testen ook bij mensen die geheugenproblemen hebben. Ik heb daar geen speciale opleiding voor gehad, maar in de tijd dat ik hier werk ben ik dat erbij gaan doen. En het is het is gewoon heel interessant. Dus daar leid je jezelf verder in op en met de professionals die we tegenkomen. Nee, we hebben een test voorgesteld en hij stond ervoor open. Gelukkig wel. En heeft de test ook gedaan. Dr. Zwagers vraagt mij om een test te gaan doen bij mensen thuis als hij signalen krijgt van de familie, van de buren, van de kinderen, echtgenoten, kinderen of van mensen zelf. Ik denk dat er toch iets aan de hand is met mijn geheugen. En dan gaan we kijken. Ja, ik bel altijd op naar patiënten of ik spreek ze als ze hier zijn of ik spreek af met de familie. Altijd. Die test is eigenlijk belangrijk dat je die doet in de omgeving waar mensen wonen, dus in hun eigen omgeving. Dus ik ga naar mensen thuis, ik ga op huisbezoek. Ze ontvangen me niet altijd met open armen, maar ja, eigenlijk wel omdat je binnenkomt als assistente van de dokter. En dan ga je uitleggen, ga je eerst een praatje maken en dan ga je uitleggen waar je voor komt. Of ik een idee heb dat er iets aan de hand is, merk je vaak. Sommige mensen hebben een krantje liggen en een brilletje daarbij. Zo van, ik denk wel dat ze de datum gaan vragen, de dag gaan vragen, dat ik het allemaal goed weet. Als je soms vraagt, wel eens een kopje koffie en dan gaan ze naar de keuken en dan is plotseling het kopje koffie maken. Twee kopjes koffie zetten een groot probleem, dat je in één keer al ziet van oké, daar gaat iets niet goed. Dus soms geven ze dat ook aan, zo van oké, nou weet ik even niet meer hoe ik twee kopjes koffie moet zetten. Ik doe ze wel één voor één. Of mensen hebben vaak al een omweggetje bedacht daarin, maar dat valt dan wel op. Als je twijfelt over je geheugen of dat van je familielid, kun je altijd zelf een geheugentest invullen voor je een bezoek brengt aan de huisarts. Je kunt deze vinden op www.alzheimer-nederland.nl/geheugentest. Het onderzoek van de huisarts, of in dit geval Phil, begint met een aantal vragen om te zien hoe het geheugen ervoor staat. Bij een vermoeden van geheugenproblemen of dementie kan er een test gedaan worden. Uit de test wordt duidelijk hoe het gaat met iemands geheugen, taalvermogen en concentratie. Degene die de test doet, wordt gevraagd om een paar opdrachten uit te voeren en een aantal woorden te onthouden. Phil vertelt jullie hier dadelijk meer over. Er zijn verschillende soorten testen en er is zelfs een test voor mensen die niet zo goed Nederlands spreken. Maar is dit gesprek en deze test nu ook meteen de diagnose? Die test die bestaat uit eenvoudige vragen. Dus er zijn een aantal vragen die hebben ze speciaal die test bedacht. En als je daar een aantal vragen niet juist kunt beantwoorden, dan moet je een bepaalde score hebben om te kijken van of er iets aan de hand is. Die test die geeft geen diagnose, die geeft alleen een signaal. Het valt op voor dat soort dingen. Ik kan maar wat van die test vertellen. Bijvoorbeeld de eerste vragen beginnen met wat voor dag is het vandaag en welk seizoen is het, welk jaar is het, dat soort dingen. En dan zie je soms dat mensen echt hun geboortejaar opnoemen of echt het seizoen absoluut niet weten. Zit je met de ramen open en de zon schijnt binnen en dan is het winter. Dus dat soort signalen, dat valt wel meteen op. De dag van de week wordt wel gevraagd, maar ik denk zelf, maar als ik vakantie heb, weet ik ook niet meer precies wat voor dag dat het is in de week. Dus daar kan je dan nog bij voorstellen van dat je dat niet meer precies weet. De datum is, als mensen dan maar de maand weten en de datum. Dus daar begint het mee. Ja. Ze vertellen ooit iets en als ze dan de volgende dag vragen, dan ben ik verschillende dingen vergeten.
uiteindelijk kom je bij, als je daar hele vragenlijst hebt gehad, er zitten ook een aantal oefeningen bij, er zitten wat sommetjes bij. Als mensen niet goed zijn in hoofdrekenen, dan kun je daar nog, heb je nog een andere vraagstelling daarbij. Er zitten opdrachten bij van neem een papiertje, vouw het dubbel, leg het voor u op tafel, met uw rechterhand. Een zinnetje wordt gevraagd om op een gegeven moment een zinnetje op te schrijven. Ik noem op een gegeven moment een aantal voorwerpen, die mag je dan nazeggen. En dan twee vragen verder vraag ik dat nog een keer. Soms zie je dan mensen het echt niet meer weten waar je het over hebt, wat het geweest is. En anderen weten nog wel. En uiteindelijk zit er ook nog een zinnetje bij en een tekening. Je moet iets natekenen. En daaruit kun je ook vaak, dan maakt de dokter ook weer vaak dingen uit op. Dus je komt op een eindscore aan het eind van de test. En daar gaat de dokter verder naar kijken van wat we dan doen. De test, de MMSE-test, die is in de huisartspraktijk afgenomen. Maar mijn vader mocht alleen mee de ruimte in om te voorkomen dat hij afgeleid zou worden of het antwoord bij ons zou zoeken. En ook om te voorkomen dat het voor ons te confronterend zou zijn. Dus achteraf is de uitslag bij de huisartsen besproken. Dat klopt, ja. Ja, ik wist er niet van, want ze stelden me vragen en de helft wist ik maar. En toen dacht die dame, oh, is er iets met jou aan de hand? En toen ben ik meteen, heeft me naar de dokter gestuurd. Ja, die lagen vlak bij elkaar. Hè. En toen bleek toch dat ik toch iets markeerde. Maar daar wist ik van tevoren niks van. Dat heb ik wel af en toe wat vergat natuurlijk, maar niet zo erg. De helft van de vragen kon ik niet beantwoorden. Ik dacht, hoe ken dat nou? En toen begonnen ze met pillen slikken. De test die afgenomen wordt, zijn een aantal vragen die ze moeten beantwoorden. En een daarvan is bijvoorbeeld een klok tekenen of een soort memory. Hè. Dan stellen ze een aantal vragen, onthoud deze woorden, waar ze later op terugkomen. Zo'n beetje een geheugentestje, zeg maar. De test is wel in het gesprek aan de orde gekomen. Hij heeft bijvoorbeeld onder andere over die klok verteld. En hij heeft ook al dingen verteld van, ja, die dingetjes die wist ik natuurlijk, want ik puzzel heel veel. Dus daar wist ik allemaal wel een antwoord op. Daar vond ik wel een leuk antwoord van, trouwens. Ik en mijn moeder en mijn vader zijn met z'n drieën naar de huisarts gegaan voor de diagnosestelling. En toen het woord viel, vasculaire dementie, het gaf rust. Bevestiging van er is iets, hè, van we weten nu waar het aan ligt. Het was, ja, het is wel schrikken natuurlijk, want het is nooit leuk om te horen, om te krijgen van je hebt dementie. Maar dat je eenmaal weet van dat de diagnose is gesteld, dit mankeer ik, dan kun je ook daarmee verder. Toen ik van de diagnose hoorde, daar ben ik niet van verschoten. Ik was eigenlijk inderdaad wel meer ook opgelucht. Dat we wisten wat er aan de hand was. En toen zijn we gaan kijken, wat kunnen we eraan doen? Problemen met je geheugen is een complexe materie, want soms is er helemaal geen sprake van een vorm van dementie. De huisarts moest eerst alle andere dingen uitsluiten en kan indien hij het nodig vindt een urine- en bloedonderzoek doen. Dit onderzoek kan een andere verklaring voor de klachten uitsluiten, zoals hormoonstoornissen, een vitaminetekort, verkeerd gebruik van medicijnen of een depressie of zelfs een burn-out, zoals ze in het eerste geval dachten bij Corrie. Het kan ook andere oorzaken hebben, dat het aan de medicatie ligt of mensen een hele stressvolle periode hebben waardoor er een probleem ontstaat, waardoor het geheugenprobleem ontstaat. Of dat het zo is, wat je nu ook al ziet in deze moeilijke tijd, dat mensen niet meer veel te doen hebben, dus niet meer te veel prikkels krijgen. En dan ga je ook een beetje inslapen en daardoor kan het geheugen ook wat achteruit gaan. Dus dat heeft heel veel oorzaken waardoor het kan zijn. De medicatie, dat weet ik al voordat ik daar naartoe ga, wat voor medicatie mensen gebruiken. Dan weet ik natuurlijk niet of ze daardoor een geheugenprobleem krijgen, maar ja, dat kan je een beetje meenemen in het geheel. In deze tijd, met de coronatijd, waar mensen, zeker de eerste golf, waar mensen echt thuis bleven zitten, ook in dezelfde houdingen op de bank thuis, niet veel. Geen positief nieuws krijgen, dus alles was negatief. De krant, de televisie, geen bezoek. Dus ook
je merkte dan ook, ik had pas iemand die dan bijvoorbeeld de namen niet meer weet. Een aantal namen van zijn kleinkinderen dat hij echt moest denken. Dat je die niet meer zo vaak ziet, dus ofwel op beeldbellen of anders. Ja, je wordt weinig, je prikkelt jezelf weinig. Ja, we hebben nog kleinkinderen nou, hè? Hoeveel zijn er al bij niet? Twee, ja, Bas en Tom, ja. En die mennekes vind ik altijd zo leuk, hè? Als ze thuis komen bij ons, dan kan ik ze van genieten. Ja. Bijvoorbeeld mensen die gaan regelmatig biljarten of die gaan samen kaarten. Dat is nu allemaal stilgelegd. Dus zit je eigenlijk alleen maar binnen in dezelfde omgeving. Elke dag ziet er hetzelfde uit. Dus het lijkt wel alsof je dan een beetje in gaat dutten. De huisarts die kijkt naar de uitslag van de test. En afhankelijk van hoe die uitslag is, gaat hij verder kijken wat hebben we verder nodig. Als de test heel laag is, kun je van tevoren al wel inschatten van goh, dat kon wel eens heel slecht zijn. Dan is het de vraag van wat is er nog voor verder onderzoek nodig. Dus de huisarts gaat dan bepalen van wie gaat verder mee de diagnose uitzoeken. Dus dan ga je een beetje afhankelijk van wat de uitslag is door naar de geriater. Dus die gaat dan verder onderzoek doen. Of het is zo dat je een zorgtrajectbegeleider erop gaat zetten die samen met de mensen in kwestie en familie gaat kijken wat hebben we nodig. Een zorgtrajectbegeleider. Dat is nogal een woord. Maar wat doet die eigenlijk, Phil? Een zorgtrajectbegeleider is iemand die speciaal met dit soort klachten, dus speciaal voor mensen met geheugenproblemen, dementie, die daarvoor de juiste wegen weten bewandelen om die mensen zo goed mogelijk te kunnen helpen. Die kunnen bijvoorbeeld adviseren om eens een dagje per week naar een zorgboerderij te gaan of dat soort zaken. Wanneer de huisarts twijfels heeft of als er een uitgebreider onderzoek nodig is, zal hij je doorverwijzen naar een specialist in het ziekenhuis. Dit is meestal een geriater. Maar wat is dat nu eigenlijk? Een geriater is een specialist ouderenzorg. Dus die gaat uitgebreider onderzoeken doen. Waaronder, dat vindt in het ziekenhuis plaats. Dus dan wordt er uitgebreid bloed geprikt. Er worden nog uitgebreidere testen gedaan. Er worden oefeningen gedaan. En daaruit komt die specialist tot een diagnose. Tussen de toets en het doorverwijzen en naar eventueel de geriater. Het is afhankelijk van hoe die test is, waardoor soms heeft de dokter nog, die laat eerst nog een bloedtest doen om te kijken van komt daar nog iets uit, is er een onderliggend iets in beeld. En ja, verder, nee, er ligt verder geen andere toetsen meer tussen. Dus het is dan de uitslag die bepaalt, dan gaat de huisarts bepalen wie ga ik inzetten, of de geriater of het gaat door naar een zorgtrajectbegeleider. Als ik daar geweest ben, dan is nog niet, ik noem nooit een diagnose, dat wordt dan ook nog niet gesteld. Hè. Die test is een toetsing. En als je daarna mensen weer spreekt, als ze bij de geriater geweest zijn of als ze uiteindelijk weten wat er aan de hand is, dan is het echt een opluchting dat ze weten van wat is er aan de hand. Ze hebben al heel lang signalen gevoeld van wat zou er nu zijn. Dingen vergeten, dat soort zaken. Kees, ik weet niet wat er met mij aan de hand is, maar ik kan dat niet omschrijven. Ik ben het overzicht kwijt. Ik heb de regie niet meer in handen. En dat is op een gegeven moment dus herhaald. En mijn concentratie, ik kan me niet concentreren. Dat zijn eigenlijk de beginperioden geweest. Dat wij weten van, er is iets aan de hand. Maar het was niet te omschrijven eigenlijk. Dan is het voor mensen wel echt voor de mensen om hun heen wel een bevrijding als ze horen wat er aan de hand is. Of waarom vergeet iemand iets, waarom weet iemand iets niet meer. Het is wel echt een bevrijding dat je hebt dan toch een diagnose. En van daaruit kun je ook verder gaan, wat kunnen we eraan doen? Ik ben meegaan naar de uitslag bij de huisarts. En hij heeft ook gezegd, hij was introvert en nu heel extrovert, hij vertelt alles. Dus we konden heel open gesprekken hadden bij de huisarts van dit is het, wat gaan we nu doen, we gaan hulp inschakelen.
En tot nu toe gaat het eigenlijk heel goed. We hebben een zorgcoördinator toegewezen gekregen en zij heeft ons boeken aangereikt. Hè, van ga die boeken eens lezen, hoe we met hem om moeten gaan. Dat we niet tegenin moeten gaan, maar met hem meepraten. En door die goede begeleiding verloopt het eigenlijk heel goed. De achterdeur vergeten te sluiten, ja, dat gebeurt iedereen wel eens. Alleen als dat zaken zijn die vaker voorkomen, dan, je ziet vaak dat mensen al weken of al maanden of soms al een jaar denken van, er is iets aan de hand. Hè, of het valt op en dan ga je terugdenken en denk je van, ja, deed hij toen ook al, of dat vergat hij al, of dat vergat ze al. Dus dan ga je kijken van, dan is het wel, als je dan de diagnose krijgt, dan vallen al puzzelstukjes op zijn plaats. Dan is het puzzeltje compleet. Dat is een beetje wat je zoekt. Vaak merken we een lange periode tussen de eerste verschijnselen en de uiteindelijke stap tot de diagnosestelling. We horen het Frank al vertellen. Dit kan veel onzekerheid met zich meebrengen en heeft vaak een grote impact op de persoon zelf en het gezin of de hele familie. Na die diagnose wist ik van, nou, ik ga me even verdiepen, hoe ga ik met zo iemand om? Het zit ook vaak in de alledaagse dingen. Maar die worden vaak dan uit liefde door de echtgenoten weer, echtgenoten of echtgenoten, alweer opgelost of gedaan. En als je dan echt door gaat vragen, dan komt er wel van, oh ja. Dan, je denkt daar niet meteen aan. Mensen denken daar echt niet meteen aan. En soms denken ze er wel aan, maar is het ook niet fijn? Het is niet fijn om te denken van, mijn man of mijn vrouw is dementerend of weet het niet meer. Dus mensen houden dat ook lang verborgen. En nu die weet van, hè, van, hij is naar de huisarts gegaan, heeft die test laten doen, de diagnose is gesteld. Het geeft hem rust. Hij weet dan van, dit heb ik. Hè, we gaan er iets aan doen. Ik word erin begeleid en het gaat eigenlijk heel prima zo. Die grote onzekerheid was er niet alleen bij Frank, maar in alle verhalen die wij al gehoord hebben. Deze onzekerheid brengt soms ook conflicten met zich mee. Je kunt snel boos worden op die persoon, omdat je gewoon niet begrijpt waarom dat hij of zij zoiets zegt of niet meer kan onthouden. Niet alleen de dementerende moet zich aanpassen aan de veranderingen, maar ook het gezin of de familie. En dit is vaak erg confronterend en moeilijk. Wanneer er de diagnose eenmaal is, kan dit een gevoel van rust geven en kan het bijvoorbeeld de familie helpen om het geduld wat beter te kunnen bewaren in de plaats van meteen boos te worden. Of je het met iemand gaat bespreken waarvan je het signaleert, met de echtgenoot, echtgenotes of kinderen met hun ouders, dat is afhankelijk van hoe je band is samen en wat je signaleert. Het is heel moeilijk. Sommige mensen die gaan dat echt niet accepteren als je dan zegt van pap, je vergeet dingen. Hoezo vergeet ik het? Ja. Mensen gaan iets terughalen van vroeger. Sommigen zijn heel sterk om hun werkende leven naar voren te brengen. Of kijk eens hoe belangrijk ik toen was en wat ik allemaal gedaan heb. Die weten dat heel goed te omzeilen. Die weten zelf ook wel dat ze dingen vergeten. Maar dan zijn ze nog zo sterk om daar overheen te praten, dat het dan heel moeilijk is om met iemand in gesprek te gaan. Soms is het gewoon moeilijk om al deze signalen op te vangen bij iemand of bij jezelf. En staan we er niet bij stil dat er een geheugenprobleem aan de basis ligt. Voor sommige dingen moeten we vaak niet nadenken, zoals autorijden of fietsen. Het gebeurt allemaal automatisch, omdat we het al zo vaak gedaan hebben. En wanneer dit dan niet meer zo goed lukt, dan proberen we het gewoon op een andere manier te doen. Daarom vallen die signalen vaak niet goed op. Er zijn ook dingen, heel veel mensen weten nog precies van, ik noem het altijd van, het zit in je systeem. Als ik koffie ga zetten, dan denk ik er echt niet over na hoe ik dat ga doen. Als ik ergens naartoe loop, denk ik er niet over na hoe ik dat ga doen. Dus heel veel mensen die bijvoorbeeld nog heel lang kunnen fietsen, dat wil ik ook nog weten, omdat dat gewoon in hun systeem zit. Dat zit er zo in, dat is eigenlijk zo'n gewoonte. En de dingen die daar net gezegd zijn of net gebeurd zijn, weten ze dan één keer niet meer. Dus het is vaak ook heel verwarrend om het goed te signaleren. En om het bespreekbaar te maken. Want er zijn altijd nog heel veel dingen die hij gewoon normaal doet, hij of zij. Die gaan nog gewoon hetzelfde. En mijn man gehad die echt niet veel meer wist, maar die nog wel elke dag na het eten de afwas deed.
En het ook nog perfect deed, perfect op de juiste plaats zetten, in de juiste kast, op de juiste manier zoals je dat altijd gedaan had. Maar verder wist hij echt niks meer. Het is dan nog heel lang de dingen die in je, ja, ik noem het altijd in je systeem zitten, dus die je altijd gedaan hebt, die je nog heel lang zo blijft doen. Daarom is het zo belangrijk dat de diagnose van dementie zo vroeg mogelijk gesteld wordt en andere aandoeningen uitgesloten kunnen worden. Het plannen van de zorg kan dan snel worden opgestart. Hoe sneller de diagnose, des te meer kansen om een zo lang mogelijk kwaliteitsvol leven te behouden. Dementie is nog niet te genezen, maar met de juiste behandeling kunnen de achteruitgang en de symptomen wel worden geremd. Dan, als je het vroeg signaleert, dan kun je nog kijken, van, dan ben je nog eerder, zit je nog in het eerste stadium. Dan kan je mensen ook nog tips geven, je kan ook je geheugen trainen. De dokter zegt ook altijd, maak puzzeltjes, kijk op televisie naar quizjes. Dat je, als je het vroeg signaleert, dan kan je er ook nog iets aan doen. Het is niet zo dat je, ja, dat dan zeker is dat je het niet verder krijgt, maar je kunt je daar nog wel in trainen. Een aantal dingen. Er zijn ook medicatie, heel weinig medicatie. Maar er is al wel wat voor. Als je het op tijd signaleert, dan kunnen ze op tijd daar nog naar kijken. Van wat kunnen we daar nog aan doen? We hebben nu al een heel traject afgelegd. Van de signalen tot de huisarts en de testing. En hebben nu eindelijk een diagnose gekregen. Maar stopt het verhaal van Phil hier nu? Of kan ze nog iets betekenen voor de mensen? Na de diagnose blijf ik wel betrokken bij de mensen, omdat je ze vaker ziet en anders vaak toch even vraagt hoe is het nu, hoe gaat het nu, wat kom je tegen. We bieden in de praktijk ook altijd aan, van meld het meteen. Je kunt voor een hele hoop zaken kun je hulp krijgen, dat je het wel aangeeft, zodat we het ook aan kunnen bieden. En ook vaak de mensen in de omgeving, dus ouders of de echtgenoot, de kinderen, dat je toch uitlegt dat ze op tijd aan de bel moeten trekken als de belasting te groot wordt. Want dan kun je bijvoorbeeld naar een zorgboerderij of andere hulp inschakelen van mensen die een paar uurtjes iets met je komen doen, zodat hun ook een dagje de ruimte hebben. Want voor de mensen in de omgeving is het heel zwaar. Voor de echtgenoten, kinderen is het heel zwaar om mee te maken. Waar kun je terecht voor zorg? En welke zorg heb je nodig? Er zijn in Nederland en in de Kempen veel verschillende instanties die je kunnen helpen. Het kan lastig zijn om een weg te vinden tussen al deze opties. Een zorgtrajectbegeleider kan je helpen om de juiste keuzes te maken. Hij of zij is een luisterend oor. En je kunt er met al je vragen of je bezorgdheden terecht. Ze wijzen jullie de juiste weg en begeleiden ook jouw familie met vragen over dementie. Maar natuurlijk blijft ook de huisarts een belangrijk aanspreekpunt. In de volgende aflevering gaan we eens praten met twee zorgtrajectbegeleiders en komen we meer te weten over wat ze voor ons kunnen betekenen. De periode van de diagnose is er één van veel vragen en onzekerheden. Blijf daar niet mee rondlopen. Jaarlijks krijgen 15.000 tot 20.000 mensen de diagnose dementie te horen. Heb je behoefte aan een luisterend oor? Je komt lotgenoten en hun familie tegen in het Alzheimer Café. Er zijn er 250 in Nederland. Ook hier in de Kempen zijn er te vinden. Eentje in Eersel en ook eentje juist buiten de Kempen in Valkenswaard. Tot de volgende aflevering.